Welkom bij Extra, de wekelijkse podcast van het Belang van Limburg met Tom Verstappen. Flor Bressers begon ooit als een kleine dealer in Lommel, maar groeide uit tot een van de meest gezochte drugsbaronnen van Europa. Vanaf maandag 15 september staat de Limburgse kingpin samen met tientallen anderen terecht in het grote drugproces Samba. Hoe groeide een jonge Limburger uit tot de spil van een organisatie die tonnen cocaïne naar West-Europa smokkelde? Philippe Perjes, journalist van het Belang van Limburg. Ja, je volgt voor ons de zaak Samba rond topcrimineel Flor Bressers. Hoe zijn die afgelopen weken geweest? Want het is een enorm lijvig dossier. Ja, we zijn die zaak natuurlijk wat aan het volgen, omdat het een Limburger is. En er is natuurlijk heel veel info op ons afgekomen. Er is ook al heel veel geschreven over Flor Bressers. Ik moet dan toch ook verwijzen naar onze collega's van de Gazet van Antwerpen, de misdaadjournalisten Sam Rijntjes, Joris van der Raa. Want zij zitten er al van begin op, omdat dat dossier ook gestart is in Brugge, dan via de haven van Antwerpen tot in Rotterdam. En die mannen zijn al heel lang bezig met drugsdossiers, ook heel veel drugsdossiers hebben natuurlijk in Antwerpen. En dank u wel, Sam, dank u wel, Joris, want ze hebben al enorm veel geschreven, enorm veel informatie ingewonnen. En we zien dat nu ook in dat dossier. Veel van wat ze geschreven hebben, dat klopt. En hun inschatting van Flor Bressers, dat het echt wel een zeer grote drugscrimineel is, dat klopt. En ik denk dat dit dossier dat bewijst. Ja, en je hebt natuurlijk over de jaren heen voor het Belang van Limburg heel wat crimizaken gevolgd. Waar plaats je deze zaak? Ik denk dat we voor deze zaak niet qua tonnage zal het niet de grootste zijn. Ook niet qua aantal beklaagden, want dat hebben we ook al meer gehad. Maar als we puur gaan kijken naar de persoon die erachter zit, de leidinggevende figuur, in dit geval Flor Bressers, dan hebben we iemand die weliswaar is opgegroeid bij ons in Limburg, in België, maar zich vooral naar de Nederlandse school, zal ik maar zeggen, van de criminaliteit gedraagt. Dus we spreken hier over iemand met het imago en het karakter van een topcrimineel uit Nederland, die toevallig de Belgische nationaliteit heeft en in Limburg is opgegroeid. Voordat we het over de zaak Samba zelf hebben, wie is Flor Bressers eigenlijk? Flor Bressers is een Limburger, komt uit Lommel, dat is in het noorden van de provincie, grenst aan Antwerpen, grenst ook aan Noord-Brabant en Nederland. Een landelijke omgeving, een landelijke stad. En hij is daar in september 86 geboren, dus is 39 jaar, opgegroeid in een warm gezin, warm nest, doodnormale jongen in zijn jonge jaren, deed het ook goed op school. Het is eigenlijk vrij vroeg wel fout beginnen te lopen, niet op school. Dus Flor Bressers is iemand die slim is, intelligent, ook goede schoolresultaten behaalde, lagere school goed doorgekomen, sportieve jongen, is dan gaan studeren, middelbaar, heeft daar Latijn-wiskunde gedaan, is ook afgestudeerd in die richting, wat toch wel bewijst dat hij heel wat in zijn mars heeft. Alleen buiten de schoolpoorten, de mensen die wij gesproken hebben, zeggen wel, in zijn puberteit, in zijn jonge tienerjaren, doken er hier en daar toch al probleempjes op. Mensen zeggen dat hij zich toen al inliet met de foute vrienden, foute mensen, zich wel inliet, al bezig hield met drugs, zij het op hele kleine schaal. Ook wel al aan het dealen op dat moment, maar echt heel beperkt. Anderen zeggen ook heel joviaal, grappig, een knappe man ook, zeggen vrouwen die hem gekend hebben. Maar het was wel iemand waar doorheen de jaren, zeg maar op derde, vierde middelbaar, waar niemand nog ruzie mee wilde hebben. Dus hij had wel een laagje venijn over zich en kon ook heel snel omslaan. Zijn manier, als iemand niet deed zoals hij het wilde of iemand fout reageerde, sloeg de sfeer bij hem om en kon hij explosief zijn. En dat uitte zich ook in, ik zeg niet geweld, dat is een groot woord, maar wel als er vechtpartijen waren, wat wel gebeurt onder jongeren, dan was hij daar wel eens bij betrokken en soms ook gewoon de aanstoker. Dus zijn vrienden, daar dwong hij respect af, ook een bepaalde reputatie. Anderen die problemen met hem hadden, gingen eerder angstig reageren, hadden schrik, waren voorzichtiger. Dus hij had toch wel een bepaalde reputatie van, met hem wil je geen ruzie hebben. En na zijn middelbare studies gaat Bressers verder studeren aan de Vrije Universiteit in Brussel. Wat weten we daar eigenlijk over?
Ja, zoals ik al zei, heel goed gedaan op middelbaar. Latijn wiskunde, van daaruit naar de VUB gegaan voor criminologie te studeren. Hij heeft die studie wel nooit afgemaakt. Hij houdt er vandaag wel nog altijd een bijnaam aan over, die van de universitair, maar dat diploma heeft hij dus niet op zak. De reden daarvoor moet ook weer volgens bronnen gezocht worden bij het feit dat die lokroep van het drugsgeld, dat eigenlijk te groot werd, dat hij ook steeds verder ging in zijn handeltje dat hij toch al had. En dat hij daar de stap genomen heeft, of de ambitie genomen heeft van niet de criminologie in te gaan, maar eigenlijk een crimineel te worden. En eigenlijk is het ook opvallend, het duurt toch enige tijd voordat de politie hem echt in beeld krijgt. Hoe komt dat eigenlijk? Dat zal te maken hebben gehad met de omgeving waarin hij is opgegroeid. In de jaren 2000, Noord-Limburg, daar was natuurlijk lokale criminaliteit, maar dat is veranderd, begin jaren 2000 nogmaals, omdat daar Nederlandse topcriminelen zich plots gingen vestigen in de buurgemeente Neerpelt. Grote Heide, Villawijk, daar doken plots mensen op als Sam Klepper, Marco Eyck, Robert Sengers, John Mierenmet. Dat waren echt al zwaargewichten in de Nederlandse criminaliteit, de Nederlandse drugswereld, gangsters. En die zijn dan allemaal eigenlijk buren van elkaar geworden in Grote Heide, naast Lommel. Dat heeft natuurlijk heel veel politiecapaciteit opgeslorpt. Dat heeft er ook voor gezorgd dat er zeer veel aandacht naartoe ging. Zeker toen die mannen één voor één geliquideerd werden. Die hebben allemaal de kogel gehad, op korte periode van elkaar. Dus het was heel druk in de buurt. Ook nog eens met de komst van Janus van Wezenbeek, die dan de drugsbron waarop de Netflix-serie ook gebaseerd is, wordt dan gezegd, undercover. Die is gaan vestigen op camping Parelstrand in Lommel. Dus we zaten in die periode, zeg maar, in een periode van 10 jaar met zeer, zeer grote, rijke drugscriminelen uit Nederland, die allemaal naar hier waren gekomen, waardoor de aandacht natuurlijk naar dat ging en niet naar de kleinere criminelen, de boefjes uit de regio. Ja, het is niet zo dat hij compleet uit het vizier blijft van justitie, want hij loopt wel even tegen de lamp. Hè? Ja, er is dus een zaak waarbij hij gevat wordt, een onderzoek naar de handel in verdovende middelen. Bressers, zoals ik al zei, Floor Bressers houdt zich op met de foute vrienden, werd gezegd. Nu, daar is een tweeling bij. Die jongens, ook uit Lommel, die zijn samen met Bressers, zitten die in dat kleine lokale dealerswereldje. Die mannen worden daarvoor gevat, betrapt. En uiteindelijk, Bressers wordt vastgezet. Een heel korte periode belandt hij in voorrechtenis in de zin van, zij zetten hem in een politiecel. Dat is de eerste keer voor hem. En het levert hem uiteindelijk ook een werkstraf op van 100 uur. Maar goed, 100 uur is niet veel, omdat ze ook denken, ze weten, Floor Bressers komt over als een intelligent persoon, is beleefd, vriendelijk. Hij heeft een goede omgeving, want hij groeit op in een warm gezin, bij ouders die het goed doen. Hij heeft een broer die het goed doet. Dus ze zien wel voldoende factoren die ervoor kunnen zorgen dat hij naar het rechte pad kan gaan. Ja, het is eigenlijk dat perspectief dat ze bij Bressers zien, ja, waardoor men eigenlijk toch wel bij justitie de hoop koestert dat het allemaal wel goed gaat gaan. Maar eigenlijk niet veel later loopt het dan opnieuw mis en deze keer toch wel weer wat serieuzer al. Hè? En dan zitten we dus in 2009. 16 augustus wordt er een overval gepleegd, 's avonds, op brasserie De Brugwachter in Lommelbarrier. En 2 gemaskerde, gewapende mensen, achteraf zal blijken met een alarmpistool, die stormen daar de zaak binnen. Zij slaan onder meer een ober tegen de grond en ze gaan aan de haal met €6.000 aan cash. Nu, die mannen die lopen weg richting het kanaal vlakbij en daar staat hun vluchtauto. En die staat klaar met achter het stuur een derde persoon, een groot persoon, een lang persoon. Dus die mannen stappen in, de 2 overvallers, die rijden weg. Nu, de zaakvoerder, die achtervolgt hen nog, die raakt het spoor kwijt, maar kan achteraf aan de politie wel een goede beschrijving geven van het voertuig, ook gedeeltelijk de nummerplaat doorgeven. En die info helpt natuurlijk enorm, want de politie komt zeer snel uit bij Floor Bressers, want Floor Bressers gebruikt de auto van zijn toenmalige vriendin om die overval te plegen. De Lange achter het stuur is Floor Bressers, trouwens zijn tweede bijnaam, De Lange. Hij is heel groot van postuur. Hij kan dat ook niet meer ontkennen. En hij geeft eigenlijk ook gewoon meteen toe aan de politie, zal het later ook doen voor de rechtbank, van ja, inderdaad, ik zat daar, ik ben stom geweest, ik schaam me daarvoor. Ik heb met die tweelingbroers, wij hebben samen die overval beraamd en gepleegd. Ja, en het is eigenlijk wel een markant moment ook, omdat vanaf dat moment duikt de naam Bressers steeds vaker op in verschillende dossiers. Hè. Weten we welke dossiers dat zijn, Philippe? Dus het klopt dat er na de overval op de Brugwachter in 2009, dat er nog
feiten plaatsvinden waar de naam van Flor Bressersz aan gelinkt wordt. Zeg maar dag op dag, na de overval op de brugwachter, een jaar later, vindt er een soort van strafexpeditie plaats van een uitgeweken Nederlander uit Hamont-Achel. Die man die wil thuis zijn hondje uitlaten, wordt daar verrast, overvallen door 2 personen met een auto. Die sleuren hem mee in een auto. Hij krijgt de nodige klappen. Ze rijden daarmee naar Bergijk. Dat is net over de grens met Nederland. Dus ze halen hem daar uit de auto. Hij krijgt klappen. En op een gegeven moment knipt een van de 2 gemaskerden zijn linkerpink af met een snoeischaar. Die man die komt vrij, die stapt ermee naar de politie. En in de verhoren die daarna volgen, valt de naam van Flor Bressersz als mogelijke opdrachtgever. Dus het slachtoffer zou Flor Bressersz verraden hebben in een drugsonderzoek. Dan is er nog een tweede geval, nog een tweede ontvoering, 5 maanden later. Dus augustus 2010 is gepasseerd, januari 2011. Een feestje in Lommel, wordt een Lommelaar meegenomen, ontvoerd, meegenomen naar Velde en krijgt je ook klappen van opnieuw 2 gemaskerden. Die zaken komen voor de rechtbank in 2014, samen met de overval op de brugwachter. Dus het parket, het Openbaar Ministerie bundelt die zaken. Alleen beschikken blijkbaar niet over voldoende bewijzen dat Bressersz bij al die feiten betrokken is, want hij wordt enkel veroordeeld voor de overval op de brugwachter. Die overval die hij trouwens ook bekend heeft, waarvan hij belooft aan de rechter van ik heb er heel veel spijt van, ik schaam me daarvoor, ik ga dat niet meer doen. Maar de andere feiten die hij altijd ontkend heeft, zowel het incident met de snoeischaar als de overval op het feestje in Lommel, daarvoor wordt hij vrijgesproken. En dan hebben we natuurlijk ook nog daarna de gijzeling van Johannes W. Dat is in 2016. Wat is daar eigenlijk gebeurd? Want dat vormt ook wel echt een kantelpunt. Ja, dat zijn dus eigenlijk heel ernstige feiten die er gebeurd zijn, met betrekking tot ook weer een incident in de drugswereld. De drugscrimineel Johannes W. die is toen ontvoerd geweest. Nu, wie is Johannes W.? Johannes W. is iemand die als bloemenhandelaar, die als transporteur een lading heroïne, 40 kilo, kwijtspeelt, verliest, omdat hij betrapt wordt tijdens een transport naar Engeland. Hij komt daarvan terug en in 2016, februari 2016, wordt hij plots ontvoerd, meegenomen naar een huis in Balen en daar delen ze klappen uit. Meerdere verdachten, meerdere daders die dat doen. Er is ook iemand die hem bewerkt met een scheermesje, zijn hand, zijn onderarm, hij wordt gesneden. Nu, die man die stapt na die ontvoering, want ze laten hem ook weer vrij, stapt naar de politie en gaat daar zeggen, ik ben ontvoerd geweest. Dat gaat gegaan hebben om die 40 kilo heroïne, die zijn boos op mij dat dat kwijt is. Dat gaat gegaan hebben, zegt hij ook in een andere verklaring, om 8 kilo cocaïne. En ze nemen mij dat kwalijk, ze hebben hem dan ook bestolen, die daders. En hij laat daar ook namen vallen en persoonsbeschrijvingen. En 1 persoonsbeschrijving is die van een lang persoon die zou dan ook het zwaarste geweld hebben aangericht, dus hem gesneden hebben, behalve hem gesneden hebben, ook een wapen tegen zijn hoofd hebben geplaatst. En die lange wordt later geïdentificeerd als Flor Bressersz. Dus op dat moment lijkt het erop dat Flor Bressersz zich in een intussen hogere milieu binnen de drugswereld afspeelt en daar wel nog altijd betrokken is bij geweldfeiten. En Bressersz wordt dan uiteindelijk ook voor 4 jaar effectieve gevangenisstraf veroordeeld voor de feiten op Johannes W. Hij gaat daartegen in beroep en eigenlijk in die tijd verandert er heel wat, hè? Ja, we zitten dus in 2018 wanneer die zaak voorkomt. Hij krijgt inderdaad een eerste aanleg voor de rechtbank in Antwerpen. 4 jaar, effectief. Op dat moment heeft Flor Bressersz Paul van de Meulenbroeken als advocaat, een van de bekendste strafpleiters in ons land, die grote drugscriminelen verdedigt. En mogelijk wil dat toch wel iets zeggen in die periode. Nu, Bressersz gaat tegen die 4 jaar effectief in beroep, want hij ontkent die feiten van A tot Z. Hij ontkent dat hij dat gedaan heeft en gebruikt dat beroep, die gewonnen tijd, ook om orde op zaken te stellen. Want hij is op dat moment echt wel doorgegroeid in het drugsmilieu, in de cocaïnewereld. En we kunnen misschien stellen dat hij daar op de hoogste trappen van de ladder staat. Maar dat wordt ook duidelijk voor de speurders. Datzelfde jaar, dus hij wordt veroordeeld tot 4 jaar effectief begin 2018. Een paar maanden later is er iemand, een oude jeugdvriend van Flor Bressersz, die wordt gevat voor het runnen van een drugslab. Die belandt in de gevangenis en daar pleegt die man zelfmoord. En die man, ook een Limburger, laat een afscheidsbrief na en daarin zegt hij, Flor Bressersz behoort tot de grootste cocaïnetrafikanten van Europa. En we zitten dan in 2018. En dan natuurlijk ondertussen wereldwijde bekende kraak van de Sky ECC en Encrochat.
De speurders krijgen daardoor een schat aan informatie binnen. Hè. En men slaagt erin om verschillende versleutelde berichten te lezen. Filip, je hebt een aantal van die berichten kunnen lezen. Ja, wat blijkt eigenlijk uit die berichten? Daaruit blijkt dat die afscheidsbrief uit 2018, de vermoedens die er toen waren, dat die kloppen. Want de berichten, dus Sky ICC die kraakt, dat zijn miljarden geheime berichten van de hele drugswereld. Dat kunnen we wel stellen, zeker bij ons. Die gewoon op straat worden gegooid, die in handen komen van de politie. Zij kunnen pressers identificeren als gebruiker van enkele nicknames. Het gaat om Bongo King, om Rick Long. Ook EncroChat trouwens, een andere vergelijkbare softwaremodel als dat van Sky ICC. Daarop is hij actief. En ze lezen mee, achteraf dan, dat Floor Bressers drugstransporten regelt, dat hij miljoenen euro's cash verdient en ook weer gaat verspreiden, verdelen, dat hij zeg maar een ganse drugsorganisatie van A tot Z aanstuurt. Dat hij een drugsbaas is. Ja. Dat hij echt aan de top staat van een criminele organisatie, internationaal. Ja, want men beschrijft dat ook, dat het eigenlijk, ja, de organisatie van Bresser is veel groter dan men eigenlijk dacht op dat moment. Het gaat om een multinational. En ze hanteren ook verschillende smokkelmethodes. Hè. Dat blijkt ook uit de berichten, Filip. Ja, dus we kunnen stellen, het dossier wat nu maandag gaat starten, proces Samba, dat draait om een drugsmokkel. Meerdere transporten via een dekmantelbedrijfje, een waterzuiveringsbedrijf, Kriva Rochem, in Antwerpen gevestigd, maar zij voerden mangaanerts, Braziliaans mangaanerts, in via de haven van Rotterdam. Nu hebben ze in Sky gezien, het Openbaar Ministerie, de politie, dat dus inderdaad gewoon een dekmantel was, dat bedrijfje enkel alleen tot doel had voor Floor Bressers en zijn entourage te bedienen. In het dossier zijn 10 transporten weerhouden, dus ze hebben via Brazilië, via mangaanerts, tonnen cocaïne, in totaal 16 ton, naar West-Europa laten komen. Nu goed, dat is maar 1 drugslijn, want ze zien ook dat in dezelfde periode Bressers heel erg actief is op Sky ICC, op EncroChat, en dat hij allerlei manieren zoekt om zoveel mogelijk cocaïne te importeren. En hij doet dat via allerlei manieren, of althans, er worden plannen gemaakt om dat via allerlei wegen te doen. Er is smokkel via rijst. Dat is trouwens een ander dossier wat nog voor de rechtbank gaat komen, moet komen. Dat gaat ook om vele honderden kilo's, wellicht ook tonnen. Er zijn plannen gemaakt om een lijn te creëren via bulkschepen geladen met sojascheuten, ook van Zuid-Amerika afkomstig. Er is op een gegeven moment sprake van dat Bressers een bulkterminal in Afrika beheert aan de kust. En dat ze dan via suiker de cocaïne willen laten meekomen. Er zijn ook mislukte transporten, onder meer tonijn uit Ecuador. Dus daar wordt 890 kilo ingevoerd. De cocaïne is vermengd met de blikken tonijn. Het is de bedoeling dat wanneer dat hier komt, om dat terug te extraheren via een kok en zo de cocaïne eruit te halen. Nu goed, dat mislukt, dat transport. Een ander voorbeeld is dat van een catamaran. Dus hij heeft een Braziliaanse rechterhand, ook een heel zware crimineel. De Carvalho heet die man, die trouwens mee vervolgd wordt in het dossier Samba. En die zoekt net als Bressers allerlei manieren om drugs te transporteren. Dus Bressers en de Braziliaanse rechterhand gaan 2 ton cocaïne op een zeilschip zetten vanuit Brazilië. En ze hebben dan het plan gemaakt om op open water, wanneer dat zeilschip daar is, een andere boot aangestuurd door Bressers te laten passeren, dat ze daar elkaar ontmoeten om de drugs over te laten van de catamaran in de boot, zeg maar, die het dan naar Afrika moet brengen. Alleen mislukt dat, omdat de Braziliaanse marine die catamaran al entert, doorzoekt, wanneer ze de haven nog niet fatsoenlijk verlaten hebben in Brazilië. En ze treffen dan die 2 ton cocaïne aan. Dus dat is ook een transport dat mislukt. Daarnaast overweegt Bressers bijvoorbeeld ook, weer een andere manier, om de lucht te gaan gebruiken. Dus er is iemand die stelt voor, die biedt aan, kijk, we doen repatriëringsvluchten, ook weer via zijn Braziliaanse rechterhand. We gaan er een ton cocaïne op zetten. Wilt je meedoen? Wordt gevraagd aan Bressers. Nu, we weten niet of dat is doorgegaan, maar vermoedelijk heeft dat wel een zaadje geplant, want er is iets heel hallucinant wat daarna nog gebeurt. Bressers gaat in Guinea op een heel klein vliegveld 8 miljoen euro investeren. Dus wat wil hij doen? Hij stuurt al mannetjes ter plaatse, hij heeft die al ter plaatse, om daar de landingsbanen van dat kleine vliegveld zijn onverhard. Dus eerst moeten die mannen daar alles gelijk trekken met een wel, en dan is het de bedoeling om daar te gaan asfalteren, zodat hij zijn eigen landingsbaan heeft, om vervolgens via vliegtuigen, die hij dan nog wilt aankopen, dus die plannen worden gemaakt, we gaan eigen vliegtuigen aankopen. Het plan is om vanuit
Guinea in West-Afrika aan de kust om tonnen cocaïne via Brazilië over te vliegen naar West-Afrika, daar dan weer af te laden om vervolgens het op boten te zetten richting West-Europa. Dus een andere weg via West-Afrika dan, via een eigen vliegveldje eigenlijk dan in zijn beheer. En die plannen zijn zo ver gevorderd dat er zelfs een villa gehuurd wordt, dat ze die innemen vlakbij dat vliegveldje en ook volledig gaan inrichten. Dus er zijn meerdere Sky-ICC-gesprekken die ze hebben teruggevonden die daarover gaan. En daaruit blijkt echt wel dat ze al heel ver zijn met hun plannen. Ja, dus menens om daar een vliegveld te gaan aanleggen. Hè. Nu, naast de verschillende strategieën om terugslijnen op te zetten, is Bressers ook zeer actief bezig om justitie te slim af te zijn. Hè. Ten eerste is er natuurlijk, waarvan alle criminelen dachten, Sky, ICC, Encrochat, dat is de cryptofoons. Ja, die hebben ze gebruikt, wat elke drugscrimineel gedaan heeft, maar Bressers ging altijd veel verder. Zijn contrastrategieën situeerden zich op alle vlakken. En ook mensen uit de bovenwereld. Dus wat heeft hij gedaan? Hij kon terugvallen op een corrupt netwerk, advocaten, corrupte politiemensen, dus echt mensen Europees, op globaal vlak bekeken. Mensen die voor hem dingen gingen opzoeken, vertrouwelijke informatie doorspeelden, gewoon omdat hij ten alle tijden wilde weten, hoe ver staat justitie tegenover mij, wat weten ze over mij, waar kan ik ervoor zorgen dat ik nog anoniem blijf, dat ze mij niet kunnen terugvinden. Behalve dat corrupt netwerk heeft hij ook valse paspoorten laten maken. Dus Bressers was niet alleen Belg, hij was ook Griek, hij was Pool, hij was een Zwitser. Net als zijn partner trouwens, de Nederlandse Petronella, die dus ook Vivian werd ze genoemd. Net hetzelfde, had dus ook valse paspoorten. Daarnaast heeft hij tegenobservaties gedaan. Wanneer hij is voortvluchtig, hij wil uit handen blijven van justitie. En daarvoor moet hij natuurlijk de wereld rondtrekken. Op een gegeven moment wil hij weer verhuizen. Hij moet ook zijn spullen, zijn persoonlijke spullen, daar krijgen op die locatie. Hij heeft alleen schrik dat al die verhuisdozen, tot de politie daar misschien afluisterapparatuur in plaatst, of trekkers waarmee ze hem kunnen achtervolgen. Dus wat doet hij? Hij huurt een privédetectieve, een Nederlander uit Zoetendaal in, die voor hem al die verhuisdozen gaat sweepen, om te kijken of er zeker niks in zit, zeker niks tussen zit, dat kan leiden naar Bressers. Maar dat is niet alles. Hij gaat er verder in met die detectieve. Dus die start met kleine jobjes, kleine karweitjes dat hij voor Bressers uitvoert. Maar op een gegeven moment, Bressers heeft door, ik word genoemd in meerdere zaken, hij begint in de media te komen, maar hij wil dat voorkomen. En hij gaat er heel ver in door te vragen aan de privédetectieve, ga je voor mij, de onderzoeksrechter, schaduwen, speurders die betrokken zijn in die zaken, schaduwen, de gevangenisdirecteur, want ik wil weten, wat weten ze over mij, wat weten ze over mijn companen, wie zegt wat over mij, zijn er companen die mij aan het verraden zijn. Hij wil die controle houden en daardoor zegt hij van, ik ga er heel ver in. Ik ga heel mijn criminele netwerk, heel mijn niet-crimineel netwerk gebruiken om te voorkomen dat ze iets tegen mij hebben. Ja, en de organisatie rond Bressers genereert eigenlijk op zeer korte tijd immense rijkdom. Philippe, heb je eigenlijk zicht op de omvang van de rijkdom en de impact daarvan op hun leven? Ik denk dat dat heel moeilijk te zeggen is, maar we slaan de bal niet mis als we zeggen dat het om honderden miljoenen euro's gaat, wat natuurlijk een enorme rijkdom is. Dat Bressers geld heeft, dat is heel duidelijk, uit meerdere problemen die zich voordoen, die hem schijnbaar geen pijn doen. Zoals er bijvoorbeeld in mei 2020, op dat moment is Sky ICC gekraakt, de criminelen weten dat nog niet, en in Nederland kunnen de speurders live gesprekken meevolgen. Dus dat is een periode, dat is heel kort geweest, dat zij mee kunnen volgen live. En op die manier komen ze uit in Eindhoven bij een stashplaats. Dat is een woning waar een dakloze zit uit het entourage van Bressers, geregeld door het entourage van Bressers. Een dakloze die de klok rond dat pand moet bewaken. Dat is met een reden, want in dat pand, wanneer de politie daar binnenvalt, vinden ze 12 miljoen euro aan cash. 12 miljoen, wat achteraf, zo blijkt, dat geld was van Bressers en van zijn Braziliaanse rechterhand. Hetzelfde gebeurt niet veel later met een koerier die na geslaagd transport 3,5 miljoen euro van Bressers moet overbrengen van locatie A naar B, maar er wordt gevat. En ook dat geld wordt in beslag genomen. Dus op heel korte tijd verliest Bressers ruim 15 miljoen euro. En toch doet hem dat niks. En dat zien we ook wanneer een goede vriend van Bressers met iemand anders aan het praten is, aan het converseren op Sky. En die hoort natuurlijk van, de ontdekking van die stashplaats, 12 miljoen euro, enorm veel geld. Misschien ook die 3,5 miljoen. En die denkt van, oei, dat veel mensen failliet, Bressers failliet. En dan zegt die vriend tegen die persoon, geen schrik hebben. Hij heeft nog wel ergens 100 miljoen zitten.
En dan ook nog blokken cocaïne dus, voor 30 miljoen euro. Dus Flor zit wel safe, die kan wel tegen een stootje. Ja, en dan is dat natuurlijk ook het uitgavenpatroon. Daar heb je ook zicht op gekregen, hè, Philippe? Wederom hallucinant. Brijssers die op de vlucht is, heeft een locatie nodig om te verblijven. En een van die locaties is, want hij duikt overal onder, wordt gezegd, op een ranch in Zuid-Afrika, Dubai heeft hij gezeten, dat hebben ze gezien. Maar op een gegeven moment vertrekt hij naar de Seychelles. Meer bepaald een luxejacht van ruim 60 meter op de Seychelles. En hij verblijft daar echt al heel lang, vele weken, enkele maanden. Betaalt, als we de brochures mogen geloven, 250.000 tot 260.000 euro per week om daar te mogen zitten. Ja, dat is een enorme smak geld. Terwijl ze op die boot zitten, is hij natuurlijk aan het werk, als een drugstransport aan het regelen. Maar wanneer hij niet aan het werk is, ja, gaan ze feesten, nog eens feesten. Want ik zeg ze, dat wil zeggen hij en zijn partner, maar ook goede vrienden die bij hem zijn. Ze hebben personeel op de boot. Ze hebben elke dag een kok. Ze gebruiken een helikopter die van Brijssers zelf is. Hij koopt die voor 800.000 euro om mensen van en naar de boot te halen. Een privékok, dus die elke avond lekker eten maakt. Dure wijn, voor 10.000 euro's maken ze op een drank. En alsof dat al zo niet genoeg is, wanneer ze die boot, dus op een gegeven moment verlaten ze de boot en trekken ze naar een eiland, even verderop, een privé-eiland. En daar ook weer heel het gezelschap, luxe vakantiehuizen zijn dat, maar echt alle luxe, aan 15.000 euro per week. Dus dat is ook weer een smak geld wat ze erachter laten. Behalve dat, dus zijn vakanties noem ik dat. Dat is misschien een groot woord, maar zijn onderduikadressen, ja, dat is luxe, dat is weelde. Behalve dat is hij ook heel erg gevoelig aan dure juwelen. Dus hij koopt echt horloges van €1 miljoen. Eén daarvan is bijvoorbeeld, misschien ook wel typerend, een horloge van Jacob & Co. En dat is een speciale editie, €330.000 voor een horloge dat verwijst naar Scarface. En Scarface, filmklassieker, heel bekende film over de misdaad in Amerika. En dat typeert hem wel. Ja, spreekt tot de verbeelding wel. Hè. Buiten het aankopen van luxegoederen gebruikt hij zijn geld ook wel om, ja, laten we maar zeggen, lange termijn beleggingen te doen, Philippe. Hij heeft een lange termijnvisie, inderdaad. En dat geld spendeert hij ook daaraan. Dus het is niet enkel luxe, niet enkel feesten, niet enkel zijn vrouw, zijn partner, zijn vriendin. Alles geven wat haar hartje begeert. Hij denkt verder na. Zo koopt hij gestolen kunst. Dus hij heeft, naar eigen zeggen, want het schilderij is nog altijd niet terecht, hij heeft de werk, De Twee Lachende Jongens, van Frans Hals, Nederlands oudmeester. En hij heeft dat, zegt hij, zoals naar boven gekomen in de gesprekken op Sky SCC, in zijn bezit. Hij heeft dat gekocht van de dief, de persoon die dat schilderij gestolen heeft. En Brijssers had daar €550.000 voor over. Nu, het schilderij is naar verluidt meer dan €10 miljoen waard, tussen de 10 en de 15 miljoen euro. Hij heeft dat schilderij niet gekocht om bij hem thuis op te hangen aan de muur, omdat hij dat heel mooi vindt. Nee, hij heeft dat gekocht als middel in de hoop dat op dat moment dan, dus hij is nog altijd voortvluchtig, nog niet gevat, maar hij heeft schrik voor de dag wanneer het zover is, want hij vreest daar wel voor, maar vooral dan ook voor zijn vrouw. En hij zegt op Sky ICC, wanneer hij aan het praten is met anderen, ik heb dat schilderij gekocht, niet voor mezelf, voor mij is het te laat, ik ga me daar niet mee kunnen vrijkopen, maar misschien kan ik er wel mijn vrouw Viv, misschien kan ik haar wel vrij krijgen als ik zeg van, kijk, als jullie haar laten gaan, geef ik dat schilderij in ruil. Dat is hallucinant dat hij denkt dat hij tot alles te koop is, want het is duidelijk dat hij dat denkt. Hij is voorzienend, maar denkt ook met geld krijg ik alles gedaan. Of een ander voorbeeld is dat ten tijde van de coronacrisis. We zitten in België, ja, wereldwijd, zit op slot, maar ook heel veel mensen die aan de beademing moeten, we zitten met COVID-testen. En hij, die nog een straf van 4 jaar heeft openstaan voor die strafexpeditie in 2016, in verband met die 40 kilo heroïne die dan is gevallen. Hij heeft het plan, ik ga mijn advocaat contacteren en ik wil dat hij gaat onderhandelen met de Belgische staat, want die straf van 4 jaar, ik wil die niet uitzetten. Ik wil dat die wegvalt. En ik heb daar €2,5 miljoen voor over om dat te geven aan België. Plus, ik doe er 100.000 COVID-tests bij en beademingstoestellen, een 50-tal. Want het is corona, mensen hebben van alles nodig, er is overal tekort en ik ga ervoor zorgen dat ze dat krijgen en in ruil wil ik dat ze mijn straf laten vervallen. Nu goed, dat plan, dat gaat niet door, dat lukt niet. Maar wat hij wel kan, zo zien we later, ook weer via Sky CC-gesprekken, hij heeft een compaan die hem wil bezoeken, die naar de Seychelles komt wanneer hij daar zit. Alleen, ja, corona, quarantaine en die persoon die wordt vastgezet, die mag dat niet verlaten.
En wat doet hij? Hij laat een compaan van hem, degene die zijn financiële zaken behartigt, ook alle gesprekken voert met alle instanties om alles geregeld te krijgen, zijn een fixer, heel belangrijk persoon voor hem, Bastiaan K. Hij laat hem onderhandelen met de autoriteiten op de Seychelles en in ruil voor inderdaad COVID-testen, beademingstoestellen aan dat land, krijgt hij zijn compaan uit quarantaine. In bepaalde landen lukt het hem wel effectief om... Het juiste land is alles te koop. Ja. Nu, uiteindelijk zal Bressers het op 4 mei 2021 tot de Most Wanted-lijst van Europol schoppen. Ja, en 10 maanden later wordt hij ook effectief gearresteerd, Philippe. We zitten dan in februari, 16 februari 2022, 10 maanden nadat hij op die Most Wanted-lijst is terechtgekomen. De eerste Limburger ooit die op de Most Wanted-lijst stond. En hij zit dan in Zurich, hartje Zurich. Hij is al een tijdje trouwens in Zurich op dat moment. Hij heeft daar in een kuuroord gezeten, luxe hotels, een afwachting van een definitief plekje. Hij is van die hotels, die luxe hotels, is hij naar een villa gegaan aan het meer van Zurich. Die villa heeft hij dan verlaten voor de Renaissance-toren in hartje Zurich. Hij gaat er de penthouse betrekken, samen met Petronella, zijn vriendin, en uiteindelijk ook een eerste kind, want zij is een verwachting terwijl ze in Zwitserland zitten. Zij bevalt ook. En dus zij, dat gezin, betrekt daar dan op de 22e verdieping een luxe appartement, een luxe flat. €8.000 per maand kost dat. Ze hebben trouwens ook nog een tweede appartement op dezelfde locatie. Dat hebben ze nodig voor al hun spullen kwijt te kunnen. Dat is eigenlijk een stockageruimte, een zeer dure stockageruimte. Het zegt ook wel weer wat, denk ik, over het vermogen waarover ze beschikken. Maar die 16 februari 2022, ze zijn hem op het spoor gekomen, ze hebben hem in het nauw gedreven. De Zwitserse speciale eenheden, de Zwitserse politie, zij vallen daar binnen. Ze arresteren hem, ze arresteren zijn vrouw. Het was vrij onverwacht, want zij zitten daar, ze zijn daar zeer dure wijn aan het drinken, zeer duur aan het eten. In een appartement, in een penthouse, volledig opnieuw ingericht met zeer luxueus meubilair. Maar daar, op dat moment, 16 februari 2022, wordt Floor Bressers, nadat hij toch al jaren op de vlucht leeft en ook al 10 maanden internationaal gezocht wordt hij daar en dan in de boeien geslagen, opgesloten in de gevangenis van Zwitserland, in afwachting van zijn uitlevering aan ons land. Philippe, in de zaak Samba staat Bressers dus terecht, maar bij uitbreiding, ja, zeg maar, de NV Bressers staat daar eigenlijk terecht. Hè? Je hebt het er net al wel aangehaald, maar waar gaat de zaak Samba juist over? Ja, dus zoals we juist zeiden, proces Samba, dat zijn in totaal 31 beklaagden. De spilfiguur, het kopstuk, Floor Bressers. En zij, die 31 beklaagden, worden er samen van verdacht te behoren tot de criminele organisatie van een drugsbaas Kingpin Bressers. En zij hebben dan dus 10 transporten worden weerhouden, ingevoerd via Krivarochem, dat waterzuiveringsbedrijf in Antwerpen, die dan via de haven van Rotterdam, want daar was Bressers. En hij zat Bressers heel erg goed, had er mannetjes werken, kende heel die haven, was voor hem zeer toegankelijk, zeer gemakkelijk om drugs in te voeren. Nu goed, ze hebben dan een onderschepping gedaan, 3,2 ton cocaïne verstopt tussen mangaanerts uit Brazilië. Ze hebben dat gevonden. Dat is de start van het dossier Krivarochem van Samba. Wanneer die lading valt, ze hadden dat wel ingecalculeerd. Want zoals altijd, drugscriminelen zetten, cocaïnetrafikanten zetten lijnen op met de wetenschap dat dat vroeg of laat, liever laat natuurlijk voor die mannen, dat het dan misloopt, dat er ontdekt wordt en dat die route, die manier van transport, dat die dan verbrand is. 31 mensen in totaal die zich daarmee bezig hebben gehouden. Drugs enerzijds, witwassen anderzijds, boekhouding, bovenwereldmensen zoals we al zeiden, advocaten. Die 31 mensen, die moeten vanaf maandag verschijnen voor de rechtbank. Nu, initieel ging dat doorgaan in Brugge, want dat is het dossier wat opgestart is, parket in West-Vlaanderen, maar als parket van Brugge, alleen het is verhuisd naar Brussel. De reden daarvoor is dat we daar de Site Justitia hebben. Dat is een beveiligde rechtbank die destijds gebouwd is op de oude NAVO-terreinen, gebouwd is voor het terreurproces in ons land, naar aanleiding van de aanslagen die er geweest zijn in Zaventem, in Maalbeek. Dus dat proces heeft toen plaatsgevonden op de oude NAVO-terreinen, de Site Justitia, wordt nu hergebruikt. Ja, en zoals je zegt, er zijn 31 beklaagden. Het gaat over heel veel tonnen cocaïne, heel veel beklaagden. Welke beklaagden springen er eigenlijk uit? Ja, ten eerste hebben we natuurlijk Floor Bressers, dat is de spilfiguur waar het om draait. Nogmaals, een van de zwaarste criminelen wellicht in ons land, die ons land ooit gekend heeft. Een van de zwaarste drugscriminelen.
van internationale allure. En dat is toch wel uitzonderlijk. Het federaal parket noemt hem dus de kingpin. Dat is de opperbaas van de organisatie. Iemand die van A tot Z alles heeft aangestuurd. Alles heeft gecontroleerd. Dus zeer voorzienend was, nogmaals. Wordt omschreven als uiterst intelligent, maar ook meedogenloos. Wil ook wel veel zeggen, denk ik. En hij wordt dus dan verdacht van de invoer van ruim 16 ton cocaïne via Krivarochem, zoals we juist hebben aangehaald. Maar goed, dat is dus de spilfiguur. Wie ook mee vervolgd wordt, is zijn rechterhand, de Braziliaan Sergio Roberto de Carvalho. Nu, dat is een ex-majoor van de Braziliaanse militaire politie, maar ja, hij staat beter bekend of is beter gekend als de niet bijster originele Pablo Escobar van Brazilië. Nu goed, niet origineel, maar het zegt wel veel. Hè? Iemand die vergeleken wordt met Pablo Escobar, toch de bekendste drugskoning, zal ik maar zeggen, van Colombia. Nu, wie is de Carvalho? Dat is een wereldspeler, net als Bressels op de cocaïnemarkt. En ook echt wel de rechterhand van Flor Bressers. En die heeft vanuit Brazilië al tientallen tonnen cocaïne naar Europa verscheept. Net zoals Bressers, dus zeer veel risico, zeer veel wilde ideeën. De catamaran, daar was hij betrokken via het vliegtuig. Want er zijn al vliegtuigen ook van hem in beslag genomen. Dus kortom, waar Bressers mee bezig was, deed hij ook. Ja, en dan heb je natuurlijk ook nog Bastiaan K. Je haalde dat er net al aan. Eigenlijk de man die zorgt dat alle beslommeringen in het leven van Bressers geregeld zijn. Hij is ook een van de absolute sleutelfiguren in de organisatie. De financial wizard is dat eigenlijk. Hij is toch wel de baas van de financiën. Hij kent dat wereldje enorm goed. Noem hem gerust de CFO van de NV Bressers, want hij regelde de financiën, maar ook veel meer dan dat. Dus blijkbaar probleemloos, moeiteloos kan hij geld de hele wereld rondsturen. Dat doet hij zonder problemen. Maar daarnaast was dat ook gewoon de fixer van Bressers. Stond ook heel nauw contact. Echt wel, als Bressers de topman is, staat hij daar net onder. Ja, dus de topmannen Bressers en de Braziliaan, net eronder Bastiaan K. Financieel regelde hij alles, alle constructies op poten gezet, maar ook wanneer er problemen waren. Ik zeg maar, wanneer Bressers op de boot zit, de Catina, die jacht van 60 meter lang, iemand die €250.000 per week moet betalen, €260.000 per week om daar te verblijven. En als niet alles verloopt zoals hij dat wil, dan schakelt hij, of heeft hij Bastiaan K. ingeschakeld. Dus wilde de kapitein niet verder varen, dan moest Bastiaan K. ervoor zorgen dat dat wel gebeurt, door contact op te nemen met de mensen van de jacht. Dus Bastiaan K. is echt wel iemand die alles regelde. Zelfs tot de valse paspoorten toe. Ook dat was iets wat hij kon regelen. Ja, belangrijk figuur in de organisatie. Ja. Zijn er nog een aantal die eruit springen? Ja, misschien wel Stefan Papic dan, om maar te kaderen hoe. Als we spreken over meedogenloos, Papic is een Nederlandse Bosniër en wordt door het parket gezien als degene die de absolute leider was op operationeel vlak. Dus als het gaat over het importeren van de drugs en hoe dat moet gebeuren, Bressers controleerde altijd alles van A tot Z, maar Papic was wel degene die bij hem alles terugkoppelde, die alle transporten mee opvolgde en Bressers vertrouwde hem ook blindelings. Nu Papic, Nederlandse Bosniër zei ik net, maar hij wordt ook gelinkt aan het Servische Dino en Tito kartel. Ja, en als we spreken over kartel, dan hebben we het natuurlijk over maffia, dan hebben we het over zeer meedogenloze en zware drugscriminelen. Nu, behalve Papic hebben we natuurlijk ook een belangrijk figuur, want het kan niet anders, de zaakvoerder van Krivarochem. Ons ziltingsbedrijfje vanuit Antwerpen bleek onzin, helemaal niet waar. Het was gewoon een dekmantel. En die persoon, dus de zaakvoerder van Krivarochem, dat bedrijfje, die wordt natuurlijk ook mee vervolgd. Want ja, zonder Krivarochem geen bedrijf om die transporten in te voeren vanuit Brazilië. En was de cocaïne ook niet tot hier gekomen natuurlijk. Dus dat is ook een belangrijk figuur. Daarnaast hebben we in de zaak ook een ex-flik, een ex-portier, die geholpen hebben. We hebben een Eindhovense loopjongen die voor Flor Bressers onder meer bijvoorbeeld de stashplaatsen geregeld heeft. Terugkeren dan naar die 12 miljoen die gevonden is. Die Eindhovense loopjongen, zeer belangrijk voor Bressers om zijn geld te kunnen verborgen houden. We hebben natuurlijk niet in het minst de partner van Bressers. We kunnen niet rond Petronella VH. Zij is de partner van Bressers, wist heel goed waar hij mee bezig was. Wist dat hij een drugscrimineel was, maar haalde er natuurlijk alle voordelen uit, want ze leefde een luxe, absolute luxe. Heeft bijvoorbeeld de periode dat zij in Zwitserland verbleef, heeft zij 2,5 miljoen uitgegeven
aan luxegoederen, aan eten. Om een voorbeeld te geven, zij waren bekend bij elk luxemerk. Elke winkel met luxemerken in Zwitserland, elke exclusieve winkel, daar kenden ze het koppel Bressers en Petronella. Omdat ze daar kaarten hadden, lopende rekeningen voor kledij te bestellen, voor juwelen te bestellen, te kopen. Dus dat zegt echt wel voldoende. Ze wist heel goed waar het om draaide. Ze heeft er ook maximaal van geprofiteerd. Had een Sky ECC-telefoon, had cryptofoons. Is trouwens ook de moeder van de kinderen van Bressers. Ik zeg kinderen, want intussen, we hebben het eerste kind wat geboren is in Zwitserland, tijdens zijn verblijf daar. Intussen is er het tweede kind bijgekomen. Ze is ook nog altijd bij hem. Dus sowieso een belangrijk figuur voor Bressers. Daarnaast natuurlijk de mensen uit de bovenwereld. Ik had het juist al over een ex-flik, een exportier. Kleinere vis, maar we hebben Paul van de Mullenbroeke, de advocaat van Bressers, ex-advocaat intussen trouwens, omdat hij in meerdere dossiers ook genoemd wordt, die gevoelige informatie doorspeelde. We hebben een collega van hem, Sam Polat, een advocaat uit Nederland, die weliswaar zegt dat hij, om de Nederlandse zijn de regels anders, omdat ze daar wel informatie mogen doorgeven aan derden, gevoelige informatie, ietsje anders geregeld dan in België. Maar goed, België zegt, wetgeving, die hanteren wij niet, die van Nederland. Dus die wordt ook mee vervolgd, vanwege dezelfde reden als Paul van de Mullenbroeke. We hebben een griffier, een vrouw, die in de periode dat Bressers een voorrechtenis zit voor een onderzoek naar cocaïnetransporten via Rijst. Het gaat dan om 2018. Bressers belandt dan een tijdje in de cel, meerdere maanden, maar runt nog altijd een drugsorganisatie. En om dat te kunnen doen vanuit de cel, heeft hij de hulp nodig van de griffier. Zij bezorgt hem onder meer een gsm die naar binnen gesmokkeld wordt, een cryptofoon, waardoor hij kan communiceren met de buitenwereld. Belandt daarna ook nog op het kantoor van Paul van de Mullenbroeke. Wanneer dat stopt, werkt zij bij een andere overheidsinstelling en zal ook daar gevoelige informatie doorspelen, iets waar ze trouwens al voor vervolgd is geworden, dus waar al een rechtszaak van geweest is. En tot slot, denk ik, mogen we zeker niet vergeten, hebben we een gauwgenoot van Bressers, Kevin N. uit Houthalen-Helchteren. Dat is iemand die een oude vriend is van Bressers, ook al jaren meegaat, die ook alles weet van Bressers, die altijd in de bres springt voor hem, voor de lommelaar. Dus hij steunt hem in alles, helpt wanneer dat hij in de problemen is, bijvoorbeeld met het bezorgen van cryptofoons, nieuwe telefoons, met versleutelde software. Hij kent alle belangrijke leden van de organisatie en is ook iemand die drugs verkoopt. Dus wat doet Bressers? Bressers importeert cocaïne, verkoopt die dan per kilo. En Kevin N., de man uit Houthalen-Helchteren, is iemand die drugs per kilo gaat verkopen. Krijgt er een percent op, maar niet zoals de anderen. Hij krijgt het dubbel. Omdat hij natuurlijk een vertrouwenspersoon is van Bressers, een nauw contact, een vriend, een goede vriend, krijgt hij meer dan de anderen die drugs moeten doorverkopen. Daarnaast is de man uit Houthalen-Helchteren ook iemand die heel thuis is in de wapenhandel. Dus hij is een wapenhandelaar die alles aanbiedt. Aan iedereen verkoopt hij wapens. En is ook niet bang om zelf geweld te gebruiken. Er is bijvoorbeeld een onderschept Sky ECC-gesprek waarin Kevin N. pocht of niet, wie zal het zeggen, dat hij bij een ruzie om drugs in Nederland iemand heeft neergestoken. 18 messteken, zegt hij zelf erover. Die man, het slachtoffer, heeft het dan weer overleefd. Gelukkig, want anders had het er heel erg voor hem uitgezien. En wegens een gebrek aan bewijzen is die zaak volgens dan de goede vriend van Bressers ook geseponeerd. Of dat klopt, mogelijk wel, mogelijk niet, maar het typeert wel de houding van die persoon. Ja, en eigenlijk, ondanks het feit dat het over zo'n groot proces gaat, Samba, zal het ook niet het eindpunt zijn van Bressers juridische strijd, aangezien dat zijn naam ondertussen in heel wat andere grote drugsdossiers ook opduikt. Hè. Misschien kunnen we wel stellen dat de NV Bressers een onderneming is, een lopende zaken. Kunnen we wel stellen, want inderdaad, het Samba-proces is niet het enige. Intussen lopen er tal van onderzoeken tegen Bressers, tegen zijn entourage. Dat gaat van andere transporten, andere drugstransporten. We hebben al 24 maanden cel gezien. In het dossier Zwemmer heeft hij 24 maanden gekregen omdat hij gezorgd heeft voor hulp aan de organisatie rond Polle Jos Leidekkers. Dus dat is de op dit moment bekendste Nederlandse drugscrimineel, drugsbaron. Staat ook op de Most Wanted-lijst. Is al jaren een heel erg goed contact van Floor Bressers. Dan is er recent een onderzoek opgestart naar aanleiding van de bedreiging van een cipier. Een cipier die niet zou gedaan hebben wat Bressers wilde. Het zou te maken hebben gehad met het binnensmokkelen van gsm's. Die cipier is vervolgens bedreigd geworden door mensen die ingehuurd werden door Bressers. Dat onderzoek loopt, leidt mogelijk tot een rechtszaak. Er is nog een zaak
met betrekking tot het schaduwen van de onderzoeksrechter, de speurders, die plannen die er waren, we hebben het daarover gehad. Daar hebben Gilbert S., de privédetectieve, dat is een apart dossier geworden, waar ook nog een vervolging staat te wachten, want ook die zaak gaat voor de rechtbank komen. Er zijn nog zaken in het buitenland die er lopen. Er zijn andere landen die vragen om Bressers te mogen lenen, tussen haakjes, voor hun drugszaken. Dus Bressers kijkt echt wel aan tegen nog heel wat procedures die er lopende zijn. Dit Samba-proces zal er eentje zijn, maar is niet alles. Ja, er staat gewoon nog heel veel te wachten voor de heer Floor Bressers, voor de crimineel Floor Bressers. Ja. Tot slot, Philippe, wat hangt Bressers mogelijk boven het hoofd? We gaan dat natuurlijk pas maandag effectief weten, maar wat is je inschatting daarover? Hopelijk weten we het maandag. Daar zullen we maar mee beginnen, want zoals elk groot drugsproces dat momenteel plaatsvindt, vindt dat niet plaats, dat proces, want dat wordt altijd stilgelegd de laatste maanden, de laatste 2 jaar. Misschien sinds de Sky ICC-kraak, sinds de criminelen niet meer kunnen ontkennen dat ze hebben gehandeld in drugs, want het is zwaar op het bewezen, tal van procedures. Sinds die bewijslast er is, zien we heel veel procedures die worden aangespannen door advocaten om zaken uit te stellen, om die nietig te verklaren. De schrik is er, en dat is ook in de wandelgang te horen. De advocaat van Floor Bressers is Hans Rieder, een raadsman die intussen beroemdheid heeft verworven vanwege zijn procedurezaken die hij altijd aanspant, vanwege zijn vertragingsmanoeuvres. Het risico bestaat dat ook nu proces Samba heel snel gedaan kan zijn. Nu goed, wat riskeert hij voor die zaak als die wel behandeld gaat worden tegen die tijd? We hebben in Costa een voorproefje gehad, denk ik. Ja, dus Costa-proces, een Tongeren, 55 beklaagden. Echt ook grote drugscriminelen. Die keken allemaal tegen dubbele cijfers aan, als we spreken over gevangenisstraf. Als dat het voorproefje was, dan denk ik dat het federaal parket ook nu voor Bressers naar de dubbele cijfers gaat gaan. Dus vele jaren cel betekent dat. Daarnaast natuurlijk financieel dreigt Bressers honderden miljoenen te gaan moeten teruggeven. Uiteraard met de wetenschap dat er zeer weinig gevonden is bij Bressers, dat hij al heel veel geld veilig verborgen heeft op wellicht verschillende plaatsen. Denk maar aan cryptorekeningen van miljoenen. Ze hebben natuurlijk cash gevonden, ze hebben natuurlijk luxegoederen gevonden. Maar het echt grote kapitaal, de honderden miljoenen, waarvan ze hem toch verdenken die te hebben, die zijn niet teruggevonden op dit moment. Dus de vraag is natuurlijk, die verbeurdverklaring die gaat er komen, enkele honderden miljoenen naar schatting, maar gaat hij dat ook betalen of gaan ze dat ook kunnen terugvorderen? Dat is de vraag. Dus financieel weten we het niet. Dit proces hangt er dus heel wat boven het hoofd. Alleen die andere zaken lopen er ook nog, die andere drugszaken, die andere dossiers, dat gaat allemaal optellen. Dat gaat erbij komen. En dan komen we toch op als we dat goed kunnen inschatten, dan gaan we toch naar tientallen jaren aan een openstaande gevangenisstraf komen. Dus vroeg vrijkomen, die kans is zeer, zeer klein. Maar hoeveel exact, dat kunnen we nu nog niet zeggen. Ja, dat gaan we moeten afwachten wat dit proces en dan natuurlijk ook alle andere processen teweeg gaan brengen. Philippe, hartelijk dank voor je heldere uitleg, want het is toch wel een zeer complex dossier. Wil je op de hoogte blijven van alle ontwikkelingen en wil je de stukken van Philippe lezen over Floor Bressers, dan kan dat via de HBVL-app. Dit was Extra, de wekelijkse podcast van het Belang van Limburg. Bedankt voor het luisteren. De credits van deze podcast vind je op hbvl.be of in de HBVL Nieuws-app.